Het is vandaag zaterdag 4 juni, de tweede dag van het wandelevenement Venray. We staan hier aan de start, waar de deelnemers zullen gaan vertrekken. Goedemorgen André, we zijn hier in Venray, bij het wandelevenement. Hoe is het eigenlijk ontstaan? Hoeveelste jaar is het? Het is voor het derde jaar. We zijn begonnen in 2018, toen 2019 en toen kwam coronatijd. Hebben we 2 jaar stilgezeten en dit jaar mogen we los. Dus de derde editie dit jaar. Ik ben eigenlijk de aanstichter, ik ben geboren in Nijmegen. En als je wandelen in Nijmegen hebt, dan denk je aan de Vierdaagse. En ik had het altijd een zaadje in mijn hoofd zitten van, om een keer een klein stukje Nijmegen Vierdaagse naar Venray te halen. Dat is ook een bewuste keus geweest, de timing. We zitten begin juni, dus dan zit je op 6, 7 weken voor de Nijmegen Vierdaagse. Een ideale training, hè. Hoe ver sta ik met mijn trainingsarbeid? Mensen lopen hier bewust 3 dagen om te kijken van ja, hoe leef ik naar de Nijmegen Vierdaagse toe. Dus dat idee is wel goed ontstaan, zeg maar. Hoeveel kilometer kunnen de wandelaars lopen? Het varieert van 10 tot 60. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Dus 10 eigenlijk voor degene die gewoon even wil wandelen. En 60 voor de diehards, hè, de lange afstandlopers. Want het evenement duurt 3 dagen. Moet je dan als wandelaar ook 3 dagen meelopen? Of kun je ook zeggen, ik probeer het eens een dag uit? Ja, nee, de opzet is bewust heel flexibel. Kijk, in Nijmegen Vierdaagse moet je 4 dagen lopen. En of je man of vrouw bent en qua leeftijd moet je een bepaalde afstand lopen. Wij hebben de meest flexibele oplossing of de optie gekozen. Men mag 1 dag lopen, men mag 2 dagen lopen, je mag 3 dagen lopen. En zelfs per dag mag je nog de afstand kiezen en variëren. Dus iedereen kan eigenlijk kiezen wat hij wil. We gaan ervan uit dat je gewoon meedoet en voor het plezier en als training. En hoeveel je dan loopt, is helemaal aan jou. Nog een laatste vraag. Hoe hebben jullie Peter Gillis zover gekregen om mee te doen? Die hebben wij niet zover gekregen. Wij werden een paar weken geleden benaderd door de productiemaatschappij van het tv-programma Massa es Kassa. Want iedereen weet die het kijkt dat hij bezig is om af te vallen en te bewegen. En toen gingen ze kijken en ze zochten voor de laatste aflevering van dit seizoen nog een activiteit. En toen kwamen ze ons wandelevenement tegen. Nou ja, Peter woont in Brabant ergens, dus het valt regio Brabant, Limburg. Dus toen zijn we benaderd of dat kon. Ja, natuurlijk, hè, voor ons leuk voor de PR. Voor ons een gelukje. Mooi. André, hartstikke bedankt. Succes nog de aankomende dagen. Dankjewel. En we blijven je volgen. Goed zo en tot volgend jaar weer. Tot volgend jaar. Goed zo. We zijn aangekomen in Merselo, bij het eerste rustpunt. Ik heb hier Jan langs me zitten. Goedemorgen Jan. Goedemorgen. Hoeveel kilometer ga je vandaag lopen? Vandaag 30 kilometer lopen. Vanmorgen om 7:30 gestart. En nou ja goed, dan hopen we die 30 kilometer te volbrengen. Ik loop mee als deze 3 dagen als voorbereiding op de Vierdaagse van Nijmegen. Die ik voor het eerst ga lopen. En nou goed, om een beetje een beeld te krijgen van, ik ben eigenlijk geen wandelaar. Maar toch om een beeld te krijgen van hoe mij dat zou bevallen en of ik dat zou kunnen en dat soort zaken. Hadden we bedacht om deze 3 dagen daarvoor te gebruiken hier in Venray. Hoe is jouw eerste dag gisteren bevallen? Prima. Nou ja, het was een mooi weer, dat in ieder geval. En we hadden gisteren 20 kilometer gelopen en vandaag dan de 30. En nou ja, met name de routes en dan zeker door de Gijselse bossen gisteren, dat was zeer prettig. En lekker rustig wandelen en nee, was prima gegaan. Zo, ik ben inmiddels aangeschoven bij Asteria met een groep dames uit Vierlingsbeek en een knappe jonge man uit. Dankjewel, ik ben Henk uit Kastenraai. Helemaal hierin komen lopen? Nee, met de auto naar Venray natuurlijk. En 30 kilometer het rondje. Van de dames had ik net al begrepen, jullie doen voor de eerste keer mee hè, met het wandelevenement. En is het voor jou de tweede of de derde keer? Volgens mij heb ik er al 2 meegedaan, maar niet, nog nooit 3 dagen achter elkaar. Dus altijd 1 of 2 dagen. Dit jaar wordt het er 1 trouwens. Blaren onder je voeten? Nee. Met blaren kun je niet fatsoenlijk lopen. Dus je moet zorgen dat je die niet krijgt. En daarvoor moet je trainen. Daarvoor zijn dit soort dingen heel erg goed. Dat werkt wel. Jullie hebben gisteren 1 dag gelopen. Hoe bevalt het evenement in Venray? Is alles goed geregeld? Alles is goed geregeld. Het is duidelijk pijltjes. Je weet welke kleuren je moet volgen. Je weet, ja, het staat eigenlijk heel goed aangegeven. Dus je kan gewoon niet mislopen. Ik bedoel, je hoeft ook een beschrijving te hebben van dat je daarheen moet of zo. Het wordt echt goed aangegeven. Ja. En de route? Wat vinden jullie van de route? Is die goed onderhouden? Ziet het er mooi uit?
We hebben vanmorgen een stukje gehad, nou leek wel vanzelf de gras meenamen met onze voeten. Maar goed, dan krijgen we daar nog een stukje, nou dat is een mindere stuk. We hebben ook een stukje gehad, nou dat leek of we aan het koorddansen waren, zo'n smal pad. Ja, weet je, maar dat is nou 40 kilometer lopen, je komt overal. Vanmorgen vond ik in ieder geval dat stuk langs de Loobeek, dat vond ik een heel erg mooi stuk. Daar kreeg mevrouw gras onder de schoenen, maar het was de moeite waard om daar te lopen. Dus dat vond ik wel het mooiste stuk eigenlijk. En wat gaan ze nou met je doen? Wat zijn ze? De kuiten afkoelen. Ja, en voelt het goed aan? Is het lekker? Ja, het voelt goed. Zeer goed. Ja, dank Hoeveel kilometer hebben jullie gelopen? Gisteren 30 en vandaag 20. 50. Volgend jaar weer? Ja, zeker weten. En bij jou ook even de kuiten spuiten? Ja, lekker. Hé, daar zie ik jullie weer. Hoeveel kilometer? 20, heerlijk gelopen. Prachtig gelopen. En nou lekker. De volgende 20, maar ik weet het niet of dat vandaag is. Eventjes lekker de kuiten laten masseren. Ja, heerlijk. Moet wel, hè. Ja, dank je. Ja. En befrissend? Heerlijk. Volgend jaar weer meedoen? Uiteraard, uiteraard. Zeg jij nou dat je 20 kilometer hebt gelopen? Ja, gisteren had ik 30 gelopen. We staan voor de camera. En helemaal geen pijn aan je voeten? Ja, wel een beetje natuurlijk, maar valt best wel mee. Dan gaan we samen over de finish. Hoeveel kilometer heb je gelopen? 60 kilometer heeft hij gelopen. Peter, ben je fit vandaag? Ja, ik ben super fit en dan hartstikke nat. En hoeveel was de broodjes denk je er vandaag af te lopen? Nou, ik ben al een kilootje of 13 kwijt, dus ik eet geen worstenbroodjes meer. Nou, ga zo door, hè? Ja. Oké. Zijn jullie ook zo benieuwd of dat hij die 5 kilometer helemaal gaat lopen vandaag? Is dit het einde al? Nee, bijna Peter. Je bent er bijna. De finishbewijs. Nee, dat is het stapbewijs. Je krijgt Peter, daar even. Ja, dankjewel hè. Ja, wat lijkt wel dat ik op vakantie ga. Weet er niemand anders waar ik erom kan denken. Dan ga je 15 kilometer dan toch? Ik heb mijn neus doen, of is dat? Zuurstof. Dat is niet nodig, hè? Ben je goed drinken, hè? Een beetje lossen. Gewoon mee opgangen. Kijk, maar die hond neem ik mee. Nee, Geef die bloem maar vast maar. En ik wil dat ik niet meer terugkom. Ze gaan bezoeken en ik ga naaien. Succes, zet hem op, hè? Nee, ik heb zuurstof nodig. Water heb je wel. Dat is niks meer, leeg. Ja, is hij nou al leeg? Kan dat nou? Nee, dat is niet waar, zie je? Peter, de eerste meters, ja, misschien kilometers zitten er al op. Hoe gaat het tot zo? Nou, tot nu toe gaat het helemaal super, dus ik moet zuurstof hebben. Oh, zuurstof, ja, dat is wel handig om te lopen inderdaad. Ja, want, Mooi
mooie route door de bossen en zo. Dus, Inmiddels, inderdaad, ik had al gevraagd of je inderdaad heel veel training al hebt gehad. Hoe ervaar je dat zelf? Is het al, ging dat al met veel moeite? Of? We hebben wat gehadseflats, daar hebben we getraind. Dus, ja, precies inderdaad. Ja, ook conditie opbouwen. Hè? Ja, precies inderdaad. Ja, een tijdje geleden kwam je er al inderdaad achter dat het ook wel wat minder ging. Hoe gaat het nu inmiddels? Ja, helemaal super. Maar ik doe natuurlijk veel fietsen en veel wandelen. Dus ik ben wel van alles aan het doen. Ja, mijn Emmeren, dus mijn coach. Dus, dit, om hier ook mee te doen, heeft er ook een beetje mee te maken? Of is dat... Ja, een beetje aan mijn gezondheid werken. Hè? Dan moet een kilootje of 30 af. Dus, ja, precies. Dan, ik ben al, hoeveel zijn er af? 13 denk ik. Dus. Ja, dat is al flink. Ja, nee, inderdaad. Ook op mijn hoofd jongens. Dus, nee, precies. Nou, van de regen natuurlijk. Ja, de regen is inmiddels al voorbij. Dus het is droog. Dus, het is in ieder geval veel succes voor de aankomende kilometers. En zet hem op in ieder geval. Ik denk dat ik een liftje ga pakken ergens. Hoe ging het? Ja, makkie hè. Ja, makkie. Ik loop hem denk ik nog een keer. Dus, is de zuurstof toch nog tegemoet gekomen nog? En dan voor het goede doel hè. €1050 voor het diabetisch fonds. Dus, €1050 Dennis voor het diabetesfonds is opgehaald. Nou, fantastisch. Ja, daar kan ik meer mee verdienen hier als met mijn park. Dat heb ik al gezien. Hartstikke plaats.